weet jij nog niet over de mooiste plek in Nederland? Hé, dat is L1! Ik kom op tv! Je kent hem misschien wel van deze video's op TikTok en Instagram. Ik ga in 25 kilometer bewijzen aan jou dat er meer is dan alleen de outlet in Roermond. Designer outlet, de plek waar je salaris verdwijnt voordat je het weet. De 29-jarige Abdel uit Weert is een fanatieke ultrarunner die tijdens het rennen jou meeneemt langs de mooiste plekken van Limburg en daar alles over vertelt. VVV Venlo, ik scoor hier meer kilometers dan zij doelpunten. Donderberg, hier verdwijnen fietsen sneller dan de kilometers maken. Een soort van gids, maar dan op hardloopschoenen. Ik wil bewustwording bereiken voor de wijken die er zijn in Limburg. En ook dat mensen gesprekken met elkaar aangaan van hey, ik kom uit deze wijk of ik kom uit deze wijk. En voor mij persoonlijk is het ook om Limburg beter te leren kennen. Weert, de verborgen parel van het zuiden. Voor Abdel betekent het hardlopen en het maken van content veel meer. Het is namelijk ook zijn redding geweest uit een donkere periode in zijn leven. Ieder weekend op stap, roken, blowen, niet de beste omgeving. Waar ik het meest trots op ben, is dat ik durfde terwijl ik bang was. En dat ik gewoon lef heb gehad en mijn angsten heb overwonnen. En dat ik daar beter mee ben geworden. Naar aanleiding van het succes van zijn vorige video's is hij nu van plan om alle Limburgse steden tijdens het hardlopen op de kaart te zetten. Maar daar blijft het niet bij. Een ultra van Limburg tot aan Groningen rennen. Oké, in 1 dag. In 1 dag. Ja, dat lukt niet in 1 dag, maar in 2-3 dagen.